kant, hè.
noord is de buitenkant. Ja. Daar ligt het daar ligt het tegenaan. Dat is de achterkant, dan gaat hij ook weer gelijk. Oh ja. Voorkant, ja. Ja, vertrek met die twee boeken. Maar die kop, hij komt draait zo natuurlijk. Ja, die kop gaat niet. Maar die hopen dat hij niet omhoog is gooien. Nee. Nou, gaat die maar die nou ook in het gezicht.
laten. Ja, ja. Dan moet je even doen dat nog even erin zitten. Ja, dat is toch wel goed gegaan. broodje aan de binnenkant van de kap plakken. Met cameraatje aan de binnenkant van de kap. Ja, ik kom maar weer in de winkel doen. Plakken dan.
die hadden van de beelden van dit maken. Oh ja, oh, we moeten stoppen, want anders dan slaat het op het stuk. Ja, dat is goed. Ja, laat nog even goed staan, dan gaat hij mooi. Doorgaan of niet? Nee, ik denk het niet, maar hij klapt vast. Ja, hij gaat er al bijna door natuurlijk. Ja, dus,